Ik sta hier bij de kerken van Longerhouw. Dit is een van de 4 kerken van de protestantse gemeente Skeppenstraat, Longerhouw en Woens. De gemeente dat ik de dominee van ben. Een kerken is een heel bijzonder plek voor u als gemeente. Hier komen wij bij en hoor. Maar uw vragen, uw angsten, om te bidden en te zongen en de Bijbel open te doen. Maar in deze laatste weken komen wij hier net meer. Het gebouw is leeg, de deur is dicht. En ik moet zeggen, ik mis het. Ik mis het dat wij hier mooi naar binnen. Ik mis dat we met elkaar ons geloof beleven kennen. En daarom hebben we er wat op gevonden. Jood zijn wij hier bij de kerk van Longerhouw. En we doen de deur open en ik ga naar binnen en je met mij en met mij mee. Goeiedag, wij zijn hier in de kerken van Longerhouw. Bij het locht van de Peerskekjes. Locht dat dus vertelt dat wij net alleenig binnen. Naast mij staat Sipke Druisma. Als gemeente kennen wij hem als gastvoorganger. En vliegen hier wie hij als reisleider op zijn gemeentereis naar Rome. En de muziek die we jaren wordt maken door Thomas Kemenzonides, die al jarenlang de verste organiste van Longerhouw is. Doet wij in Rome wien, besluiten wij elke dag met een meditatief moment in de kapel van het Kloosterhotel. Dat maakt indruk. Na een drukke dag, een stil moment. In deze tijd, werd er van alles op ons aankomt, willen wij ik voor hem dit stille moment creëren. We zullen lezen, er wat over praten, bidden en je krijgt de zijne mooi. Uit Handelingen 1. Doet ze der zou bijen waar wien, dien ze hem deze vragen. Heer, zullen jou in deze tijd voor Israël het koninkrijk weer instellen? Doe zoiert in harren, het komt je me net de uren en tijden te witten, die de huid vrijmachtig vaststeld had. Maar jimme zullen versterken worden door de Heilige Geest, die het oer jimme komt. En jimme zullen mijn getuigen wezen in Jeruzalem en in hele Judea en Samaria en on ieders einen ta. Doet er dat zijn hier, water voor haar eigen opnomen, en een wolk nam hem waai uit haar eegwijd.
Ze diekeren naar de hemel, wilster bij haar waaigom. En daar stien in een twee mannen bij haar in witte kleren. En die zijn, jimme Galileërs, waarom steen jimme daar naar de hemel te zien? Die Jezus, die het nou bij jimme waai, naar de hemel opgenomen is, zal op dezelfde wijze waarom komen als jimme hem naar de hemel tagen zien hebben. Dominee, je woont mij graag deze preekstoel zien laten. Ja, want de preekstoel van Longerhouw, het heel mooi houtsnijwerk, een prachtige preekstoel. Maar het bevat een afbeelding van de hemelvaart. En ik vind dat een ontroerende afbeelding. Je ziet de leerlingen in het midden en ze sjuggen al hier omheen. En daarboven is nog correct de voeten van Jezus, die in een soort van wolk verdwijnen. Maar hier beneden, tussen de leerlingen in, staan nog de voetprinten. En ik denk dat dat ik heel mooi iets vertelt van wat hemelvaart betekent. Namelijk dat er voetprinten binnen die de Heer nalitten heeft en wat wij instappen kennen, waar wij verder gaan op het pad dat hij begonnen is. Wij kennen in zijn sporen. Wij kennen in zijn sporen. In die zin, hemelvaart is vaak een feest dat we net zo goed weten wat we ermee aan moeten. Het gaat over loslitten en kwijtraad zien. En uit eigen ervaring weten we alle jaar dat iets moeilijks is, dat dreig is. Maar er zit ik een orenkant om. Jezus, vlak voordat hij naar de hemel opgenomen wordt, dan vregen zijn leerlingen, zul je nou jouw koninkrijk vestigen? En dan denken zij natuurlijk aan dat hij echt een troon bestijgt hier op aarde, maar dat is net zo. Ons leven komt een eind. Ieder menselijk leven komt een eind. Dat is mensgewezen. Maar Jezus wordt opgenomen naar de hemel. Het is eigenlijk een soort met troonsbestijging. En hij is daar bij God. En wij binnen is maar hoe hij op aarde ik onwezig is. En wij krijgen daarvoor de kracht van de Heilige Geest. En die mij dus helpen om die voetprinten te vullen. Ja, nou, jij we wel dat die malje, die witte kleren, engelen, denk ik. Die zand in die malje, je moet net alleen nog maar naar boven staren, naar de hemel. Ja, prachtig. Goed trouwens in het Fries, dat is die dikker, hè? Ja. Ja, ik moest dat wat opzoeken, want ik dacht eerst, wat is dat voor wat? Maar we moeten net alleen nog maar zien naar wat we kwijt zien. Wat er net meer is, maar wat we nog wel dwang kennen. En ik denk dat dat in deze tijd een wichtig boodschap is. Net verstierven, net verlammen, maar toch in beweging komen en eeg hebben voor elkaar. En Gods liefde uitdelen. En net zien naar wat te verdoen is naar boven in de hemel, maar zie je naar de sporen van Christus. Precies, de sporen van Christus hier op aarde. En daarin stappen. Ja.
Laat ons bidden. O God, verborgen voor uw eigen, binnen jou onwijzig in uw raad. Wat wonen wij jou wel graag zien, dicht bij u zijn, zodat de leerlingen Jezus dicht bij hun heen. Maar wij beseffen ik dat dat net kan. Jou binnen God, wij binnen mensen. Het is on us om zichtbaar te maken op aarde wat jouw wil is. En hoe jouw koninkrijk van leefde eruit zocht. Dat ontvangen wij jouw geest. Jouw vertrouwen in us. Wij bidden jou. Wees bij ons, nood wij ons in drege tijden bevinden. Tijden met een protte angst. Tijden van afstand houden en afskeer nemen. Dat wij ons net blind staren op wat er weer, maar sjuggen naar wat er is. Dat wij net dieker hier naar de hemel, maar erbinnen voor een oor. Zolang als wij leven. Wij bidden dat wij ons dragen laten kennen. Door jouw onzichtbare hand. In het besef dat jouw leefde altijd om ons heen is. Door Christus, uw Heer. Amen. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest is met u allen. Amen.